Favoriete koffie met kaneel. Goedemorgen, lieverd. Goedemorgen, Anna. Je ziet er slaperig uit. Een beetje, het is vroeg. Ik weet het. Ga zitten. Oké, wat doe je? Ik maak koffie. Alleen koffie. Niet alleen koffie. Je favoriete. Met melk Ja, en kaneel. natuurlijk. Ik heb het vandaag niet gevraagd. Ik ken je humeur. Hoe? Je was stil vanochtend. Dat klopt. Hier alsjeblieft. Het ruikt perfect. Probeer het. Het is precies goed. Dat doet me goed. Je hebt mijn ochtend beter gemaakt. Dat was het plan. Nu voelt de dag goed. Dan is mijn werk gedaan. Een lief compliment. Goedemorgen. Goedemorgen. Mooi weer vandaag. Ja, heel mooi. Zonnig en rustig. Het voelt goed om naar buiten te gaan. Dat zie ik. Echt? Ja, je ziet er vandaag blij uit. Oh, dank je. Ik zie je elke ochtend. Dat klopt. Vandaag lach je meer dan normaal. Ik voel me vandaag licht. Dat is een goed gevoel. Ja, dat is zo. Je goede humeur maakt de ochtend beter. Daar dacht ik niet aan. Kleine dingen zijn belangrijk. Je bent heel lief. Gewoon eerlijk. Dank je dat je dat zegt. Graag gedaan. Nu voel ik me nog beter. Dan is mijn werk gedaan. Ik hoop dat je een fijne dag hebt. Dank je, jij ook. Tot morgen. Tot ziens en hou die glimlach. Een goede dag volgens de taxiregels. Goedemorgen. Is vandaag een goede dag? Of maken we er 1? Goedemorgen. Het is tot nu toe niet slecht. Niet slecht is niet genoeg in mijn taxi. Oh, echt? Waarom dan? Volgens mijn regels zijn slechte dagen hier niet welkom. Dat klinkt serieus en een beetje grappig. Heel serieus. Ik heb zelfs bewijs. Bewijs? Nu ben ik benieuwd. Kijk, het licht is al groen. Dat is een goed teken. Je hebt gelijk. Ik vind dit teken leuk. En hier is wat leuke muziek voor geluk. Dit liedje is perfect voor de ochtend. Zie je? De dag luistert naar ons. Zelfs het verkeer voelt vandaag rustig. Ja, vriendelijk verkeer. Dat is zeldzaam. Misschien houdt het van jouw houding. Natuurlijk. Ik praat elke dag met de weg. En antwoordt het je? Met groene lichten. Altijd. Dan moet vandaag speciaal zijn. Het is speciaal omdat jij het zag. Dat zal ik onthouden. We zijn er bijna. Geen stress. De rit was snel en heel fijn. Dat betekent dat mijn plan werkte. Ja,
Mijn humeur is nu veel beter. Goed. Mijn deel van jouw goede dag is klaar. Dank je. Ik ga deze goede dag verder maken. Gratis koffie vandaag. Goedemorgen. 1 koffie om mee te nemen. Alstublieft. Goedemorgen, leuk om je weer te zien. Leuk om jou ook te zien. De gewone bestelling Ja, graag. komt eraan. Het ruikt hier vandaag heel lekker. Dank je. We doen elke ochtend ons best. Dat doen jullie altijd. Trouwens, vandaag is een speciale dag. Speciaal? Hoezo? We hebben vandaag een kleine actie. Oh, wat voor actie? Gratis koffie voor een goed humeur. Echt? Dat klinkt geweldig. Ja, of misschien is het gewoon een goede dag. Die reden vind ik leuk. Hier is je koffie. Dank je. Hoeveel is het? Niets vandaag, het is van het huis. Wauw, dat is een leuke verrassing. We maken mensen graag blij. Dat heb je gedaan. Mijn dag voelt nu lichter. Dat maakt mij ook blij. Ik zal deze koffie onthouden. Dan is ons werk goed gedaan. Fijne dag. Jij ook. Geniet van je koffie. Compliment op de werkvergadering. Anna, dank je dat je naar de vergadering bent gekomen. Natuurlijk. Ik ben er. Ik wil praten over je laatste project. Oké. Je hebt heel goed werk gedaan. Dank je. De marketingresultaten zijn goed. Dat hoor ik graag. Het team vond je ideeën goed. Dat betekent veel voor mij. Je werkt hard en blijft gefocust. Ik doe echt mijn best. Ik zie dat elke dag. Dank je dat je dat ziet. Als je zo blijft werken, zie ik een promotie. Een promotie? Echt? Ja, in de nabije toekomst. Dat is geweldig nieuws. En ik heb nog meer goed nieuws. Oh, Je krijgt deze maand een bonus. wauw, dank je wel. Je hebt het verdiend. Ik voel me nu heel trots. Dat mag ook. Dit geeft mij meer vertrouwen. Ga zo door, Anna. Dat zal ik doen. Nogmaals, dank je. Een telefoontje van de boekhouding. De bonus. Hallo Anna, met de boekhouding. Hallo, ja, ik luister. Ik bel over de betaling van deze maand. Oké, Je krijgt een bonus. een bonus? Ja, het is al goedgekeurd. Wauw, ik wist het, maar niet zo snel. De manager vroeg ons om het snel te doen. Dat is een leuke verrassing. De bonus komt met je salaris. Deze maand? Ja, deze maand. Dat had ik niet verwacht. Je hebt heel goed werk gedaan. Dank je. Ik heb echt mijn best gedaan. Dat zien we. Dit maakt me heel blij. Dat hoor ik graag. Het voelt goed als werk telt. Dat klopt. Moet ik iets tekenen?
Nee, alles is klaar. Dat is geweldig. Je ziet het snel. Dank je voor het telefoontje. Graag gedaan. Fijne dag. Jij ook. Deze dag is nu al beter. Korting en een cadeautje. Hallo, ik wil deze chocolade graag. Alstublieft. Hallo, goede keuze. Dank je. Ik wil mezelf vandaag verwennen. Dat klinkt als een goed plan. Ik had een goede dag op het werk. Dat hoor ik graag. Hoeveel kost de chocolade? Vandaag heeft het een kleine korting. Echt? Dat is leuk. Ja, het is 10% korting. Nog beter dan ik dacht. En er is nog meer goed nieuws. Meer? Voor vaste klanten is de tweede gratis. Gratis chocolade? Ja, een klein cadeautje van de winkel. Wauw, dat had ik niet verwacht. We verrassen mensen graag. Vandaag zit vol verrassingen. Dan is het een geluksdag. Het voelt echt zo. Hier zijn je 2 chocolades. Dank je wel. Graag gedaan. Geniet ervan. Dat ga ik doen. Dit maakt me blij. Kleine dingen zijn belangrijk. Ja, dat zijn ze. Fijne dag. Een telefoontje uit het verleden. Hallo? Hoi, is dit Anna? Ja, dat is zo. Wie belt er? Ik ben een vriend van de universiteit. Echt? Wauw. Ja, ik hoop dat ik je niet te veel verras. Ik ben verrast, maar op een goede manier. Ik verloor je nummer toen ik een nieuwe telefoon kreeg. Oh, dat verklaart veel. Ik vond het vandaag in mijn oude notities. Ik ben zo blij dat je belt. Ik ook. Het voelt vreemd en fijn. Hoe gaat het nu met je? Het gaat goed. Ik werk en woon hier. En jij? Het gaat goed met mij. Vandaag is een heel goede dag. Dat hoor ik graag. Ik denk vaak aan onze tijd op de universiteit. Ik ook. We hadden goede dagen. We moeten het contact niet weer verliezen. Ik ben het eens. Laten we snel afspreken. Ja, laten we samen koffie drinken. Dat zou ik heel leuk vinden. Wat denk je van dit weekend? Dat past voor mij. Mooi. Ik stuur je mijn adres. En ik sla je nummer nu op. Ik ook. Geen verloren contacten meer. Dit telefoontje maakte mijn dag beter. Bij mij ook. Wat een leuke verrassing. Zorg en aandacht in de schoonheidssalon. Hallo, ik ben hier voor mijn manicure. Hallo, welkom. Ga maar zitten. Dank je. Het voelt fijn om hier te ontspannen. Fijn. Hoe is je dag tot nu toe? Heel goed. Ik wil van deze tijd genieten. Dat is perfect. Ik zorg goed voor je. Dank je. Dat waardeer ik echt. Je nagels zijn al in goede vorm. Dat is fijn om te horen. Ik zal vandaag heel voorzichtig zijn. Ik voel het. Je handen zijn voorzichtig.
Ik doe altijd mijn best voor mijn klanten. Dat maakt een groot verschil. Trouwens, deze kleur staat je heel goed. Echt? Ik was niet zeker. Ja, het past heel goed bij je. Dat maakt me blij. Je hebt heel elegante handen. Dank je. Dat is een lief compliment. Graag gedaan. Je verdient het. Ik voel me nu al zekerder. Mooi zijn helpt ons om ons sterk te voelen van binnen. Daar ben ik het mee eens. We zijn bijna klaar. Ik vind het resultaat heel mooi. Dat hoor ik graag. Ik voel me mooi en verzorgd. Dan is mijn werk klaar. Fijne dag. Een kleine avondverrassing. Hoi, ik ben nu thuis. Welkom terug, je bent er eindelijk. De dag was lang, maar heel goed. Dat hoor ik graag. Kom binnen. Het ruikt hier echt lekker. Dat is omdat het eten klaar is. Eten? Heb jij vanavond gekookt? Ja, ik wilde je verrassen. Dat is zo lief van je. En dat is nog niet alles. Wat bedoel je? Kijk naar de tafel. Oh, wauw. Ook bloemen? Ja, jij verdient iets speciaals. Ik weet niet eens wat ik moet zeggen. Je hoeft niets te zeggen. Ik voel me nu zo warm van binnen. Ik wilde gewoon dat je ontspant. Deze dag geeft me steeds cadeautjes. Dan heeft hij zijn werk goed gedaan. Dank je voor deze zorg en liefde. Ik vind het fijn om je te laten lachen. Ik waardeer je echt. Laten we eten zolang het nog warm is. Ja, laten we deze avond samen genieten. Thuis voelt het best zo. Gezellig, rustig en vol liefde. Dat is mijn favoriete soort avond. Anna praat tegen zichzelf. Het is zo rustig vanavond. Ja, de dag is eindelijk rustig. Ik hou van dit rustige moment. Je had een speciale dag. Ja, het begon goed in de ochtend. En het werk ging ook heel goed. Ik kreeg een bonus. Ik lach nog steeds. Je hebt er hard voor gewerkt. Toen belde mijn oude vriend mij. Dat was een verrassing. Een hele warme. Alles voelde vandaag lief. Ik voel me dankbaar en rustig. Je mag trots zijn. Zulke dagen gebeuren en ik verdien ze.